Want op het moment dat je naar die Azure Portal toe gaat, dit is mijn Azure Portal, daar staan een heleboel dingen. Je kan daar een heleboel dingen doen, net zoals met de ABS Crimson, je kan daar een heleboel dingen mee. Ik wil een aantal van die technieken wat ik toch wel eventjes uitleggen, aangezien het technisch gedeelte is. Ik probeer wel de tijd in de gaten te houden. Ik heb een heleboel slides, ik ga ze niet allemaal doen, wees gerust. Deze slide is dus al uitgelegd. Soms is het SaaS, PaaS, IaaS, Infrastructure as a Service. Je kan virtuele machines in de Azure Cloud stoppen. Je kan complete applicaties in de Azure Cloud stoppen door middel van SaaS tools. Maar je hebt ook iets dat heet PaaS. En PaaS is vaak iets wat niet altijd even duidelijk is bij de beginnende cloud ontdekkers. Die willen kijken van wat is nu eigenlijk een PaaS. Dus software as a Service, dat snap ik wel. Google Docs, iCloud, Office 365, dat is duidelijk. IaaS, ik heb een server, fysieke server, en die ga ik nu in de cloud zetten. Dat is dan eigenlijk een kopie. Ik ook nog. Maar hoe zit het dan met PaaS? Nou, PaaS is een service die ik afneem, een webservice die ik afneem, of een SQL database die ik afneem. Kijk, stel ik wil een SQL database in de cloud. Wat moet ik dan doen? Ja, dan moet ik een server gaan maken. Dan moet ik daar SQL op installeren. Dan moet ik dat maal 2 doen, want ik wil het gaan clusteren, want het moet high available zijn. Dat als geen ze down gaat, dat dan nog gewoon door blijft draaien. Dus ik heb 2 nodig en ik moet de backup gaan regelen en de data. Wat je ook kan doen, is bij Azure gewoon de SQL Service platform afnemen. Dat wil zeggen, ik betaal van hoe groot is de database en hoeveel queries per seconde stuur ik daartoe. De backup regelt Azure. De clustering regelt Azure. Het uphouden van die service regelt Azure. En je kunt het allemaal monitoren. Om een beetje een idee te geven van wat dan de basis is. Hetzelfde geldt voor webservices. Je kan een eigen virtuele machine bouwen met daarop IIS of Apache en daar een website op. Of ik huur de webservices van Microsoft. Nou, dat hele ingewikkelde plaatje van wat allemaal Azure kan, kijk, dit is wat ik heb. Ik kan van alles wat vertellen, uiteraard welk onderdeel, dat ga ik niet doen. Ik ga een aantal dingen eruit trekken, maar hier heb je bijvoorbeeld hier de Azure SQL, zit er een pointer in? Vast niet. De Azure SQL Database. Dat is dus een PaaS solution. Maar wat ook misschien interessant is Express Root. Het werd er een vraag gesteld van, wat voor bandbreedte heb ik nodig tussen mijn lokale datacenter en de cloud? En Erik heeft het perfect verantwoord. Dat hangt er van af. Wat voor service heb je lokaal draaien die moet communiceren met de service in de cloud? Wat ga je doen? Heb je dus een front-end, een webapplicatie in de cloud draaien, maar de data die hou je intern, omdat die belangrijk is en vanwege privacy, wil je de database on-premise houden, intern houden, dus niet in de cloud. Dat kan, maar dan heb je dus wel een goede pijplijn nodig tussen je eigen lokale datacenter of je servers, je on-prem en de Azure Cloud. Nou, Microsoft heeft iets dat heet Express Root. Wat is Express Root? Nou ja, je kan wel een connectie maken met de Azure Cloud, hè, want we hebben een datacenter in Amsterdam, in Nederland. Maar wat je dus ook kan doen, er zijn verschillende partners in Nederland die Express Root aanbieden. Bijvoorbeeld, je hebt een bedrijf in Eindhoven. Heeft hij een goede pijplijn met Amsterdam? Weet ik. Maar in Eindhoven zitten ook partners die Express Route aanbieden. Dan hoef je alleen maar een goede connectie te maken met die Express Route partners die bij jou in de buurt zitten. En die verzorgen de grote pijplijn in de Azure Cloud. Die Express Route partners van Microsoft die hebben dus een hele grote pijplijn richting de Azure Cloud. Dus als je bezorgd bent over de bandbreedte, ja, het hangt er af van wat je gaat doen. Het hangt van per klant af van wat voor bandbreedte je nodig hebt. Maar er zijn oplossingen voor. Goed, ik wil een aantal van die dingen toch even bespreken. Kijk, dit was de eerste
Azure Portal. Dat noemen ze nu de Classic Portal. Azure 1.0. En een heleboel bedrijven die begonnen zijn met Azure zullen dit herkennen. Tegenwoordig ziet het er zo uit. Je kan hem customizen uiteraard. En hier kun je dus al je dingen doen. En als je dus inderdaad linksboven op dat knopje nieuw drukt, dan zie je echt een list. Een heleboel opties. Vergeten dat ik voor mezelf sta. En je ziet ook iets dat heet de health status. Van alle datasets. Nou, als ik heel even ga kijken naar die health status. Ben ik altijd benieuwd van. Nou, ten eerste, dit zijn de regio's van Azure. Ik heb een mooi plaatje van AWS, van wat voor regio's hebben wij van AWS. En dit zijn de regio's van Azure. En je ziet dat er een aantal op coming soon staan, als ik kijk naar Frankrijk. En dat hele verhaal van availability zones, update domeins, voltolgend domeins, zit hier ook in. US DOD Centrum. Ik vind het heel spannend. Maar elke regio heeft dus ook een bepaalde status van werkende service. Kijk, wat je hier ziet is, het is groen, maar dit is geen live interface. Als je inlogt op de Azure portal, dan zie je dus, klik op de wereldkaart en dan zie je of alles oké is. En dan zie je bij status zie je van, werkt alles nog, werken de virtuele machines in die regio, zoals op Europa. Dan hebben we hier wereldwijd Noord-Europa, West-Europa, Duitsland Centraal, Duitsland Noord-Oost, UK. Wat is er allemaal wel en wat is er allemaal niet? Je kan het hier glashard zien, wat is er wel en wat is er niet? Wat wordt er allemaal ondersteund? In die regio's. Dus je kan, vernieuwd, en dit zie je dus wel eens verspringen, want het is niet altijd groen. Ik herinner dat er een paar jaar geleden een flink akkefietje was met een aardbeving in Japan. Dat er bepaalde kerncentrale er wat problemen waren. Het Microsoft datacenter was vlak in de buurt. En dat ging down. Want er was geen power. Dus. Japan East. Dat werd rood. Draaide alles door? Ja. Het heeft te maken met het feit wat de default instellingen zijn van geo-redundancy, zoals dat. Als ik iets maak in Azure, kun je zelf aangeven hoe voltolgend je wil zijn. En default is dat geo-redundancy niet. Een mooie slide voor van hoe dat allemaal precies zit. Maar in principe blijkt dus van als je je applicatie, je data, je virtuele machine, wat dan ook, wat je dus ook in de Azure Cloud neerzet. Je zet het neer in een bepaalde regio en het wordt automatisch gekopieerd naar een andere regio. Dat mocht er een bepaalde regio down gaan, zoals Japan is, dat je nog steeds bij je data kan, dat je nog steeds bij je applicatie kan, dat je nog steeds bij je virtuele machine kan. Dan is er nog de vraag van, ja, maar kan ik kiezen welke regio? Nee. Ja, maar ik wil niet dat mijn data in Amerika komt te staan. Oplossingen voor. Je kan zelf aangeven hoe het gerepliceerd wordt. Je kan niet zeggen welke regio, maar je kan wel zeggen van, ik wil niet geo-replicatie, ik wil alleen replicatie in deze zone. Want bedenk wel, in die zone zijn dus meerdere datacenters. Ik kan dus de regio West-Europa, daar zitten dus meerdere locaties. Duitsland, UK, Nederland. Er zijn meerdere datacenters. En als jij zegt, ik wil mijn data niet in Amerika hebben, dan klik. Je maakt het aan, je geeft aan, local in de regio moet het gerepliceerd. Kan allemaal. Kan het ook alleen in Nederland? Zit ik heel even naar mijn partner te kijken. Officieel niet. Maar, als je belt, zijn altijd dingen te regelen. Altijd. Goed, dit, de Azure Portal is dus waar je het gros van je beheer doet. Maar wat AWS heeft ook
iets dat heet scripting. Je kan hele mooie scripts maken van, je kan een datacenter met één mooi script maken. Nou, waar Microsoft al sinds, ik schat 2007 werd het eerste product gelanceerd, die is vooral bezig met PowerShell. En de grap met PowerShell is, heel veel systeembeheerders hebben gewoon ervaring met PowerShell. En ja, je kan ook PowerShell beheren. Of SQL beheren met een PowerShell. Ik heb hier wat voorbeelden van hoe je eigen PowerShell scripts kan maken. PowerShell automation, je kan zelf design state configuration scripts draaien. Je kan van allerlei soorten scripts maken. Zeggen run en dan wordt het gedaan in Azure. Je kan het allemaal automatiseren. Nu nog even iets over pricing. Dat hou ik kort. Er zijn geen kosten vooraf. Je betaalt voor wat je gebruikt. En er wordt per minuut wordt gebeld. Ik heb wat dingen draaien in Azure Portal. Daar betaal ik voor. Ik kan het ook uitzetten. Ik heb niet zo'n mooie knop. Dat niet. En ook geen Alexa. Dus ik heb niet mooie gadgets. Maar het Internet of Things, dat is er. Je kan ook dat soort knoppen maken. Je kan dat soort connecties maken. Dan is er dus ook iets dat heet de pricing calculator. Ik zal de demo even skippen, want ik heb ook een website openstaan waarbij je dit kan toevoegen. Ja, dus een soort van pricing calculator. Je kan zeggen van, ik wil zo'n virtuele machine, ik wil zo'n SQL PaaS solution die zo groot is en ik wil deze applicatie erbij. Dan gaat hij zelf de kosten berekenen per maand. Wat ben je per maand kwijt als ik zoveel data, zoveel virtuele machines ga afnemen? Want als ik dus een virtuele machine ga afnemen, nou als we even naar de IA-solution gaan, nou wat heb ik gevoeld dat veel mensen daar toch mee bezig zijn, dan zijn er natuurlijk wel verschillende standaarden, verschillende sizes. En de size bepaalt ook de prijs. Hè. Als ik een hele standaard basic A-serie virtuele machine wil huren bij Microsoft, dat komt misschien door. Een paar euro per maand, ja, een paar, 15 euro per maand. Terwijl als je naar deze jongens gaat kijken, de G-serie met 448 gig aan RAM-geheugen, ja, dat gaat heel snel, en ook nog 64 datadisks met SSD's en noem maar op, ja, dan betaal je wel een paar duizend per maand. Hier een voorbeeld van die availability sets. Kijk wat Erik vertelde van, ja, ik heb hier een datacenter en ik heb daar een datacenter in de regio. Dat heeft Azure natuurlijk ook. En je kan zelf dus iets maken, dat heet availability sets. Wat is een availability set? Dat is een groepering van je resources. Bijvoorbeeld virtuele machines. En daar binnen zo'n availability sets kun je updates domeins, full domeins, ik heb plaatsen gemaakt, dat duidelijker. Als je dus echt fysiek gaat denken aan zo'n server, je IA solution, je wilt dat die altijd blijft draaien. Maar, zoals ik al zei, shit happens. Service, dus fysieke hardware gaat stuk. En als je gaat kijken naar zo'n datacenter, zit er over die rekken. En soms gaat er zo'n ding gaat kapot. En dan moet er onderhoud gepleegd worden. Ja, de server moet uitgerukt worden, die moet opnieuw ingezet worden, doen al die Azure technologieën. Prima. Echter, ik wil wel dat mijn data, mijn virtuele machines, mijn applicaties door blijven. Dan kun je zelf bepalen met full domains, update domains. Full domain wil zeggen van, oké, ik wil dat mijn applicaties in verschillende rekken gezet worden. Dus naast dat zij in verschillende datacenters terechtkomen, ook binnen het datacenter komen ze ook in verschillende rekken te hangen. Want vaak wordt onderhoud per rek gedaan. Daarnaast heb je ook dat het update domein. Azure heeft de insteek alles up-to-date houden. Alles is gewoon de laatste service spec, de laatste update, alles is up-to-date. Vroeger was, een paar jaar geleden was er nog de trend dat de on-premise services waren up-to-date en later werd het uitgerold in de Microsoft Cloud. Tegenwoordig is het andersom. Eerst wordt de cloud geüpdate en daarna wordt die update pas publiekelijk bereikbaar. Dus het is niet andersom. Heel zonde. Dat kan wel een risico inhouden voor de applicatie die wel goed draait. En daarom moet je altijd heel goed kijken met je availability sets. Van, want vaak is een applicatie multi-tier. Je hebt de front-end, middle-tier, back-end of twee tiers, twee niveaus. Dat je die front-end in verschillende, in één availability set zet.
Dat wil zeggen dat ze dus in verschillende rekken wordt gezet, want ze wordt altijd weer geloadbalanced uiteraard. Dus die twee frontends, die worden op verschillende rekken gezet. En zodat mocht er één rek down gaan, dat de andere frontend nog altijd gewoon doorgaat. Nou, wat ik eigenlijk bedoel is, als je Service Pack gaat installeren, kan het impact zijn op je applicatielaag en wat opdraagt. Uiteraard. En daarom dus als het upgrade automatisch, dan kan je applicatie op een moment opvallen. Klopt, maar bij IA's, als je dus zelf een virtuele machine hebt draaien bij Microsoft, die beheer je zelf natuurlijk. Ja. Daar heb je dus zelf de controle. Ga je echt alleen een app, hè, via de SaaS-toezien, een app in de cloud hosten, dan moet je wel eens van uitgaan dat daar altijd de laatste updates op draaien. Dat is wel iets om er heel goed mee in de gaten te houden. Maar dan komen we nog wel een beetje op terug bij deployment slots. Er zijn verschillende soorten storage. Blob, table, queue en files, ik ga er vrij snel doorheen. Want je kan er dus ook storage afnemen bij Azure. Nou, dat kan op verschillende manieren. Blob, bijvoorbeeld. Blob. Voor je hebt table storage, je hebt queue storage, je hebt file storage. Voor degenen die examen gaan doen, dit moet je weten voor het examen. Je moet precies weten wat er moet. Dat is wat goed met dit. Zo, je krijgt hier letterlijk vragen over. Kijk, hier wordt een beetje gezegd van waar je die storage dan nodig hebt. Blob storage voor universal hard disk. Table storage voor SQL-achtige data. Maar file storage is echt voor je ouderwetse SMB-applicaties. En hier hebben we een klein overzicht van de redundancy van je storage replication. De default, als ik iets in Azure zet, dat is dat read access geo-redundant storage. Dat wil zeggen, er zijn 3 kopieën binnen een single region en 3 additional copies in een secondary region. Alleen je kan dus niet zelf bepalen wat die secondary region is. Is dat Amerika? Kan aandoen. Frankfurt zijn, of niet? Maar je kan dus ook kiezen van, nee, sorry, ik wil hem in Amsterdam zetten en ik wil dat hij niet daar buiten komt. Dan kies je voor local redundancy storage, 3 copies within a single region. Dan weet je dus 100% zeker dat hij niet Europa uitgaat. Ah ja, je hebt geo-redundancy en zang-redundancy en noem maar. En je kon dus zelf kiezen wat voor jou de beste oplossing is. En bedenk dat dit geldt dus, ik heb het hier voor storage, maar dat geldt dus ook voor IA's en ook dus voor je SaaS solution. Dit skip ik even, want ik heb te veel slides. Ja, ik kan wat iets vertellen. Stel, je hebt een app deployed. En die staat in West-Europa. Want daar, we zitten hier in West-Europa, we zitten hier in Utrecht. Je hebt hem hier gemaakt, je uploadt hem, dan komt hij in Amsterdam terecht. Maar die komt dan in jouw app store. En je wil dat mensen die update overal ter wereld kunnen downloaden. Nou, dan kun je iets maken, dat heet Content Delivery Network. Dan kun je dus, er wordt een soort van kopie van die data in lokale blob storage wordt dat neergezet. Zodat iemand in Zuid-Korea rechtstreeks van zijn lokale Azure connectie de data kan krijgen. Dat heb ik al gezegd. Hier hebben we een klein voorbeeldje van, oké, ik heb een webapplicatie in de cloud draaien en door middel van een hybrid connection kun je dus connectie maken met een on-prem SQL database. Dus hiermee kun je zorgen dat jouw supergeheime beveiligde data niet in de cloud terechtkomt. Dat bedoel van zo'n hybrid connection. Er zijn nog veel meer connecties die je kan maken met webapplicaties. Ik bouw een webapplicatie of een mobile app. En die zijn natuurlijk ook allemaal auto-scaling. Precies wat Erik hier ook al vertelt. Van oké, als hij zwaarder belast wordt, dat hij automatisch meer service erbij gaat zetten. Maar we hebben ook dat heet deployment slots. Dat is een soort van OTAP-omgeving. Je kan dus, ik heb een applicatie gebouwd, die staat in de SaaS-solution, die werkt, die draait, en ik heb nu een update gemaakt. Nou, die update doe ik in een tweede deployment slot. Daar bouw ik hem, die is niet publiek, die is alleen voor mij toegankelijk, en daar ga ik testen om te kijken of die werkt. Werkt die, dan zeg ik klik, en dan gaat het publiek van die ene deployment slot die live is, naar jouw nieuwe versie. Op het moment dat hij toch in de praktijk niet zo heel lekker werkt, klik en dan gaat hij terug naar de oude deployment slot. Dat kun je allemaal regelen met die webapps. Daarnaast, die websites die hebben ook verschillende logical apps. Logical apps zijn connecties van jouw app met andere
core functies zoals Office 365, Facebook. En je hebt een webapplicatie en je wil dat ze dan inloggen met hun Facebook-account. Dat is gezien. En wilt u inloggen met die Facebook? Nou, dan kun je dus met jouw app kun je dat ook regelen. Plus, je kijkt ook Enterprise Integration Connectors. Hè. Ik heb een online SAP-omgeving en die wil ik connecten met mijn mobile app die in de Azure Cloud draait. Kan allemaal. Het grote ding, dat is even de laatste ding, wat ik weet dat het al laat is. Ik zie de tijd hier lopen. Wat wel even belangrijk is om te weten, dat vooral in de nieuwe portal wordt heel veel gepraat over Azure Resource Manager. ARM, of degene die het examen gaat doen, die moet beide weten. Bij Azure Resource Manager, wat is dat? Dat is eigenlijk een groepering van je resources. Meer niet. Nou, wat is daar zo spannend aan? Nou, eigenlijk niets. Je maakt een groep aan en daar stop ik resources in. Een virtuele machine, of een applicatie, of een paar solutions. Maar de grap is, ik kan daar leuke dingen mee doen. Met zo'n ARM groep. Namelijk, je kan het ook zien als een soort van reset, wat Erik had laten zien. Ik kan gewoon zo'n ARM, ARM groep zeggen copy-paste. Ik denk van nou, copy-paste. Ja, copy-paste. Zo simpel is het. Ik kan vrij snel, dit zijn een soort van resetten, kan ik heel snel quick deploy en redeploy large solutions. Om even aan te geven wat je zou kunnen doen. Zware slide. Ja. Om even aan te geven waar ook, als het goed is, deze zomer de Azure Stack. Het is wel een hele zware slide. Ah, kijk, daar komt ie. Als je gaat kijken naar een datacenter, wie van jullie is wel eens in een datacenter geweest? Klinkt wat. Dan weet je dus, datacenter, je hebt die rekken, boven die rekken heb je TOS switches, top of rack switches. En dat zijn die dingen met de kabels die alles aan elkaar verbindt. En die moeten dan allemaal weer aan elkaar verbonden zijn met spine switches en routers. En daarboven zijn er functional appliances zoals load balancers, firewalls, noem maar op. En daarnaast heb je nog de edge router nodig om de connectie met de buitenwereld. Nou, dat is allemaal super ingewikkeld. Maar wat heeft Microsoft nu gedaan? Nee, verkeerde slide. Die kan heel dit gedoe, want alles wat erboven zit, ik heb het verkeerde slide gepakt, die kan het alles samenvoegen in iets dat heet software-defined networking. Ik kan heel dit virtualiseren, softwarematig oplossen. In plaats van hardwarematige kastjes en hardwarematige appliance, een firewall en load balancer, noem maar op, van F5 solutions van load balancer, kan ik allemaal virtualiseren, softwarematig, software-defined networking, in één platte schijf. En ik heb een dataset met software-defined networking in een ARM-groep. En dan zeg ik, ik wil een tweede dataset. En dan moet ik dit ook allemaal gaan doen. Nou, daar ben je al een aantal weken mee bezig. Nou, als jij dus de rekken neerzet met de TOS-switches erbovenop, dan doe je copy. En dan heb je een tweede dataset met precies dezelfde configuratie. En dat is wel heftig. Dat je dus inderdaad, je ziet het aan de script, om vandaag de dag een nieuw datacenter te bouwen. Ja, je zet de hardware neer en daarna moet je het nog gaan inrichten en dat is veel werk. Maar met software-defined networking, dit is dus wat Microsoft de koppeling heeft van wat we in Azure hebben, bieden we ook aan voor on-prem, de grote kracht van Azure. Nou, Server 2016, de nieuwe server-editie van Microsoft. Hier zit helemaal van gebouwd. Software-defined networking. En dus dit is ontwikkeld in Azure. Dit zit al in Azure. Je kan dus in Azure al software-defined networking doen. Virtuele firewalls, virtuele load balancers, alles wat je wil, wat je hier ziet, kan allemaal in Azure. Thank you.
dat hele doel van hoe kan ik dat makkelijk groeperen en kopiëren, dat recept, dat is dus Azure Resource Manager, Azure Resource Groups. Daar is je dan met dus. We hebben ook een heleboel virtual network capabilities, wat je zegt, wat jullie net ook al zagen met dat ingewikkelde plaatje. Ik kan load balancer, DNS, name resolution. Ik kan iets maken dat heet network security groups. Dus ik heb mijn multi-tier applicatie draaien in de cloud. En ik wil dat de front-end, de applicatie dingen, daar mogen mijn gebruikers van de buitenkant bij. Ja, dat zit in het public gedeelte. Maar de back-end, dat zet ik in een andere network security groep. Dat betekent dat alleen van bepaalde IP-adressen kan dat beheerd worden. Dus dat je niet vanaf overal maar bij die tweede tier kan komen. Een andere leuke ding, ik ga er vrij snel doorheen, dat weet ik, is Azure Site Recovery. Ook een vrij nieuwe functie van Azure. Nou, nu staat al een paar maanden dat die echt goed draait. Het is een mogelijkheid van, ik heb een on-prem solution en ik wil een backup in de Azure Cloud hebben. Hoezo on-prem? Nou, alles. Fysieke servers, virtuele servers, HPV-servers, maar ook VM-werk. System Center, mijn private cloud, ik wil een kopie hebben in de Azure Stack. Nou, kan, geen probleem. Deze truc wordt ook uitgehaald bij migraties. Ik wil migreren van VMware naar HPV. Of andersom. Ja. Je migreert naar de Azure Site Recovery, die gaat voor jou alles, ook P2V, physical to virtual. Je fysieke servers gaat die virtualiseren en zet het allemaal in de Azure Site Recovery. Daarna plaats je alles weer terug en je hebt alles in Hyper-V draaien. Ik ga wat sneller doorheen, dit is databases. Ik wil nog één ding aanstippen, dat is OMS, Operation Management Services. Dit is dus de monitoring van de Azure, Cloud. Voor de Azure resources kun je allemaal in OMS kun je dat gaan monitoren, hetzelfde wat hier. Bij AWS en anders kun je allemaal monitoren. De grap is dat je hier dus kan koppelen met je eigen interne SCOM-omgeving. Er zijn rechtstreeks connecties voor. Laatste is die runbooks. Runbooks zijn die recepten, die zijn vrij complex. Dat kun je dus allemaal via een CLI-interface, kun je dat allemaal zelf kunnen programmeren. Maar ja, wij zijn niet allemaal programmeurs. Er zitten ook een aantal Microsoft. Beheerders tussen, nou gelukkig zijn er iets dat heet grafische runbooks, dat je het allemaal mooi kan, een mooie flowchart kan maken. Ik zie hier wel even lachen. Ja, dat is goed. Ondergronds doet er gebeurt allemaal pauze. Dit sla ik in over, je kan je eigen interne Active Directory ook koppelen aan je Azure AD, uiteraard, dan kun je die synchroniseren. Daar had je vroeger iets voor nodig, dat heet ADFS, Active Directory Fed Managed Services. Het is een vierdaagse training, alleen maar over ADFS. Leuke training, maar vrij complex. Nou, gelukkig heeft Microsoft iets gemaakt, dat heet Azure AD Connect. Doet praktisch hetzelfde, niet helemaal, maar begroting is het wel. Dus voor 9% van het bedrijf is Azure AD Connect prima. En het leuke is, het is een wizard. En het leuke van die wizard is, die werkt. Dit is Azure AD met die Federation Trust, gewoon heel linkje in de kant. Daarnaast hebben we in Azure AD ook multifactor authentication. Ik wil nog heel even iets vertellen over de certificering, dat is het laatste. Ik ben aan het afronden. Als we hier gaan kijken van de verschillende Microsoft trainingen en certificeringen die er zijn. Je hebt de MCSA Cloud certificeringen, daarvoor moet je twee examens halen. En voor de MCSA Cloud Platform Infrastructure zijn er 3 examens om te halen. Ben jij nog beginneling in Azure, dus wil je beginnen, raad ik deze tekst aan om eerst die Microsoft Azure Fundamentals te volgen. Een heleboel van mijn slides komen uit die training, van de Azure Fundamentals training. Ook een beetje uit de 50e, moet ik heel eerlijk zijn. Waar Erik helaas niet even over heeft kunnen praten, zijn de AWS trainingen. Dat zijn deze. Ook AWS heeft een flink aantal trainingen. Je hebt ten eerste de basistraining, dat is AWS Technical Essentials. Maar daarnaast heb ik dus eigenlijk 3 stromen. Je hebt architectuur, developing en sysops. En op beide heb je 2 niveaus. Je hebt associate
en je professional. Wat belangrijk is om te weten is dat CompuTrain, bijvoorbeeld van CompuTrain, is CompuTrain heeft daar een bepaalde actie op lopen. Jullie krijgen binnenkort een e-mail, maar daarin staat ook op de CompuTrain website, maar jullie krijgen ook een e-mail met er zijn 50% kortingen aangeboden onder Microsoft en AWS trainingen. En ik zie dat ik enorm ben uitgelopen, maar mijn excuus daarvoor. Ik wil het hierbij laten, want ik wil niet meer tussen jullie en de drank staan. Als er nog vragen zijn, jullie weten mij hier te vinden. Ik ben hier nog eventjes. Hartelijk dank voor jullie aandacht en hoop.